allemaal vriendjes, reuze blij. Snuffy, Knorretje en Boris Beer. Kijk, ook Betje is er weer. Lekker buiten, iedereen. Niemand blijft alleen. Lijntje. Een lief klein konijntje. Lijntje. Een pinker konijntje. Lijntje. Knuffel konijntje. Nijntje en Nina leren lezen. Op een middag spelen Nijntje en Nina in de tuin van Nijntje. Ik ben de prinses, zegt Nijntje. En dan ben jij de koningin, Nina. Dat is een goed idee, zegt Nina. Het is erg leuk. Prinses Nijntje en koningin Nina spelen de hele middag. Nina, Nijntje, roept moeder Pluis uit het raam. Binnenkomen, het is tijd om naar bed te gaan. En snel liggen Nijntje en Nina lekker in bed. Zal ik een verhaaltje voorlezen? Vraagt moeder Pluis. Ja, dat is fijn, zeggen Nina en Nijn. Hier heb ik een mooi verhaal over een prinses en een koningin. Willen jullie dat horen? Vraagt Nijntjes moeder. Nijntje en Nina lachen. Ze vinden het grappig dat Nijntjes moeder een verhaal heeft gekozen dat hetzelfde is als wat ze in de tuin hebben gespeeld. Het is een prachtig verhaal. En ze luisteren vol spanning. Als het verhaal afgelopen is, doet moeder het licht uit en zegt: slaap lekker, morgen is er weer een nieuwe dag. In het donker fluistert Nina tegen Nijntje. Dat was een mooi verhaal. Zullen we er nog één lezen? Nijntje doet haar bedlampje aan en ze pakt nog een boek van de plank. Kun jij lezen, Nina? Vraagt Nijntje. Nina, Nijntje, jullie moeten slapen hoor, zegt moeder Pluis. Als het licht weer uit is, fluistert Nina zachtjes tegen Nijntje. Ik kan nog niet lezen, Nijntje, maar ik zou het wel willen. Ik ook, fluistert Nijntje. Snel vallen de meisjes in slaap. En voordat ze het weten, is het weer ochtend. Wakker worden, Nina en Nijntje. Het is ochtend en tijd om naar school te gaan. Op school vraagt de juf aan de klas: houden jullie van verhalen, kinderen? Willen jullie leren lezen? Nijntje en Nina kijken elkaar aan. Het is precies wat we willen, fluistert Nijntje tegen Nina. De hele dag leren ze letters en woorden lezen. Het is erg spannend. Aan het einde van de middag zegt de juf: hier heb ik een mooi boek. Wie kan er al een paar woorden uit lezen? Nijntje en Nina kijken elkaar weer aan. Het boek is hetzelfde als van moeder Pluis. Allebei de meisjes steken hun hand op. De juf kiest Nijntje en geeft haar het boek. Nijntje begint te lezen. Op een dag was er een mooie prinses. De juf is verbaasd dat Nijntje zo goed kan lezen. Jij hebt snel leren lezen, Nijntje, zegt ze. Ja, want dit verhaal ken ik al bijna uit mijn hoofd. Oh, het gele huis stond in brand. Zwarte wolken rook kwamen uit het raam. Wat moet ik doen, dacht Snuffy. Ik moet hulp gaan halen. En ze holden naar de brandweer.
Ze klopte met haar voorpoot op de deur. Wat is er, Snuffy? Vroeg de brandweerman.